Je zag het zo net, maar hier zitten ze neem de PCB's in de groen. Als mensen of bisten je maar in contact komen, kan dat chronisch invloed hebben op de zoens. De veroorzaker van de smage groen is het bedrijf Orion. Het is het enigste bedrijf in Nederland dat is PCB's verwerkt. De bedrijfsleider bloot er wel eens ernstig onder. Het is een heel beperkt gebied. Het heet een ernstig geval van bodemverontreiniging als je boven een bepaalde waarde komt. Nou, daar komen we net boven, dus technisch is het ernstige bodemverontreiniging. Het versmage gebied is 34 bij het 10 meter. De gemeente pakt het serieus op. Je moet natuurlijk dit soort dingen nooit bagatelliseren. Dat doen wij als gemeente ook niet. Dus elk klein geluid of een kleine zeg maar gelegenheid die er is, dat er gevaarlijke stoffen naar buiten kunnen komen, ja, dan moeten we bovenop zitten. Want wij waken over de volksgezondheid. Het afvalwater van Orion, wat erin de PCB's, is in het riool te lanen kwam. Maar nevens de provincie had dat net gevaarlijk geweest. Het heeft in de rioolzuivering gezeten. En de rioolzuivering die zuivert ons water en daarna spoelen ze het water weer naar het oppervlaktewater toe. En daarin hebben geen PCB's gezeten. Het gebied wordt de komende tijd saneerd. Vraag is vanzelfs of het nou gevaarlijk is om daar deel te rennen. Nee, dat is niet gevaarlijk. Maar als je het zou aflikken, de vierkante meter, dat raden we niet aan, zeg maar.